Welkom bij weekuitzending nummer 8 van Kikker TV. Er staat weer hoop op de agenda van de week. We hebben ezels in het programma, we hebben de boten die minder varen, er is een oud pastoor geïnterviewd. Maar eerst even het magisch spektakel van het nichtje van Charlie. In het Ledeltheater is er een voorstelling van de jeugd van de plattelanders. Het heet Het nichtje van Charlie. Oh, begint. Liet me staan toen ik je wenkte, liet me gaan toen ik niet wou. Keek niet om toen ik nog zwaaide, dus wat moet ik nog met jou? Als ik met jou zou dansen, dan dans jij niet meer met mij. Dus come on, come on, come on, come on. We waren altijd beste vrienden, voel de ketting om mijn nek. Lekker allebei verschillend, maar als vrienden we te gek. Waren altijd beste vrienden, maar dat lijkt nu wel voorbij. Dus come on, come on. Dat was mooi met die ketting. Precies wat nodig was. De wereld heeft af en toe een magisch moment nodig, dan Lucia. Je zegt af en toe? Je hebt gelijk, het zou best wat vaker mogen gebeuren. Inderdaad. Als je ziet wat er kan gebeuren als je meer ziet. En je ziet, dan mag je ogen je doen geloven. Wij gaan het vaartuig over de zee en je staat in het roer en dat dolfijn springen links en rechts met je mee. En dan vaar je richting het strand. En over het strand vaar je gewoon verder naar de duinen. En over de duinen? Ja, dat is magisch. Probeer je. En dat moet ook, want dan leer je. En dan voel je op een dag dat je voor altijd dansen mag. Ik dans met jou en iedereen. Met jou en iedereen. Maar als het dan niet lukt, dan is dat tragisch. Maar meestal lukt het wel. En dat is magisch. Als het haar nu lukt, dan is dat magisch. Zijn jullie klaar voor een magisch moment? Ja! Oh, dit is zo magisch! We waren allebei goden. Hele mooie goden. Ja, mooi, dat is te zien. Vonden jullie het moeilijk om zo stil te staan? Ja, wel, dat is niet meer zo. Hoe lang hebben jullie daarop geoefend? Niet zo lang eigenlijk. Nou, we zijn een half jaar bezig met repeteren ongeveer. Dus maar met stilstaan niet. Ja, stilstaan niet. En wat waren jullie rollen? Mijne was een levensschilderij. Ik was Marieke en ik had een van de hoofdrollen. En ja. En vonden jullie het leuk om die rol te spelen of had je liever nog een andere rol gedaan?
Ik vind mijn rol echt heel erg leuk. Ja, ik ook. Ik vond het ook heel leuk om te doen. Dus. En als er ooit nog een keer een ander kids toneelstuk wordt gedaan, zou jullie dan weer gaan helpen of was het zomaar 1 keer is goed genoeg? Ik zou zeker weer. Ja, zeker. Het is heel leuk om te doen. Dus. Jouw tegenspeelster, is dat ook echt je beste vriendin? Nou ja, vroeger wel echt mijn beste vriendin, maar ja, op Toen school... gooide ze een ketting in de zee. Ja, dat was nee. Op school, ja, door school zijn we gewoon een beetje uit elkaar gegroeid, dus ja. Maar we gaan nog wel veel met elkaar om. Dus was dit natuurlijk de grote kans om de vriendschap weer terug te vinden. Ja, zeker. Ik vond het zo magisch. Geweldig. Wauw, wat was dat een mooie show. Zo, het was echt magisch. Een tijd terug waren onze reporter van Kikker TV bij een ezel die veel geluid gemaakt heeft. En nu hebben we gekeken hoe het met hem gaat. We zijn vandaag weer in Zuid-Zanden, waar we eerder een item gemaakt hebben. Over de ezel die veel kabaal maakte. En nu gaan we weer eens kijken hoe het ermee voor staat. Hoe staat het er nu voor met de ezel? Ja, bij de ezel gaat het goed. Ik heb geen klachten meer van de buren of van omwonenden. Dus voor mij is het zo goed. En heeft de gemeente nog iets laten horen? Nee, ik heb wel contact opgenomen met de gemeente. En zolang er geen klacht komt, ja, mag die ezel blijven lopen. En als er wel een klacht komt, moet die ezel 's nachts in de donkere schuur. Ik zie ook dat u allemaal andere dieren heeft. Hebben ze daar dan geen last van? Nee, nooit over geklaagd. Net over de ezel is er geklaagd. Daar met die banden. Ja, die banden misschien wel 15 keer per dag. Dat weet ik niet, want ik heb het nooit geteld. Maar ik ben ook niet altijd thuis natuurlijk. En ja, daar. En de mensen hebben aangestoord. Maar buren van mij niet, hoor. En niet aangestoord, maar dat was blijkbaar aan de andere kant van de weg. Dus ik heb er niks meer van gehoord. Dus ik zei, dan gaan we het maar zo laten. En is het dan zo dat hij echt heel veel balkt of valt het wel mee? Ja, 's morgens balkt hij. Dat heb ik de vorige keer ook gezegd. Dat die klein kinderen van rijpjes dat komt. Dat mijn kindertjes van 5 of 6 jaar, 4 jaar geloof ik. Die ziet hij, die kindertjes. Dat balkt hij. Ja, die kan niet praten natuurlijk. Dus ik kan me zeggen, die gaan ze niet helemaal laten worden, de balken. Dus van die kindertjes, dat is middags. Balkt hij natuurlijk ook. Ja, dat is natuurlijk zo. Hier heb je gehoord, die wilden ons komen. En we liepen naar in de pad. En die balkt. Zoals u ziet gaat het nog steeds goed met deze ezel. Ze hebben geen klachten meer gehad en misschien komen we nog een keer terug. Zoals de meesten onder ons wel weten bestaat Zeeuws-Vlaanderen 200 jaar. Onze kikkerreporters die gingen naar Hulst, naar de mooiste kerk van Nederland, om een kijkje te nemen naar de openingsceremonie. Naar de openingsceremonie. Raindrops and roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper We zijn vandaag bij de Sint-Willibroeders Basiliek in Hulst. Hier wordt de viering gedaan van het 200-jarige bestaan van Zeeuws-Vlaanderen. Wij zijn erbij om een kijkje te nemen. and crystal strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Girls in white dresses with blue satin sashes, snowflakes that stay on my nose and eyelashes, silver white winters that melt into spring. These are a few of my favorite things. When the dog bites, when the bee stings, when I'm En wat gebeurt hier eigenlijk allemaal? Nou, dit is een groot event en hier komen allemaal mensen die hebben gesponsord. Die komen zo meteen verhalen vertellen over Zeeland. We staan hier in de kerk en waarom eigenlijk?
We staan in de Willibrordusbasiliek in Hulst. En Hulst is een van de 3 gemeenten in Zeeuws-Vlaanderen. En ja goed, we staan hier natuurlijk omdat Zeeuws-Vlaanderen 200 jaar bestaat. En wat ook leuk is om te vertellen is dat de Hulst de mooiste kerk van Nederland is. Uitgeroepen in 2009. En waarom wordt er hier eigenlijk een toespraak gehouden? Omdat Zeeuws-Vlaanderen 200 jaar bestaat en we hebben een aantal mensen die een band hebben met Zeeuws-Vlaanderen, hebben we gevraagd om een toespraak en een toelichting te geven over de viering van 200 jaar van Zeeuws-Vlaanderen. De bevolking heeft een 60-tal activiteiten bedacht, gaan ze organiseren en in de loop van het jaar zullen die ook plaatsvinden. En daarnaast gaan wij 3 grote manifestaties doen, zoals deze happening, de start. We gaan het midden iets doen, dat doen wij in Sluis. En dan in het toekomstsymposium in Terneuzen. Zijn er ook activiteiten voor kinderen gepland? Er zijn zeker activiteiten voor kinderen. Mevrouw Swan Lan-Yi heeft dus een schrijfwedstrijd georganiseerd voor basisscholen 5 en 6. Van de toekomst over 200 jaar Zeeuws-Vlaanderen. Dus over 200 jaar daar een opstel of iets dergelijks overschrijden. En daar zal op het eind van het jaar, van het studiejaar, zal daar een prijs voor worden uitgeloofd. Dit was het weer voor vandaag. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Jij bent jong en woont in Oostburg. Waar ga je uit? Deze vragen hebben ook de reporter van Kikker TV aan de wethouder gesteld. Hoi, met Janiek. Hey. Alles goed? Ja hoor, met jou ook? Ja, hoe is het dan? Ja, op zich bevalt het wel, maar ja, ik zou eigenlijk vanavond wel uit willen gaan of zo. Dus ja, ik ga zo even kijken of dat hier ergens kan. Ja, leuk man. Spreek je wel. Ja, dat is goed hè. Oké, tot dan. Joe. Hallo. Ik ben hier net komen wonen en ik ben eigenlijk op zoek naar iets om uit te gaan. Is dat hier zo in de buurt? Nou, ik denk het niet. Misschien kan je het eens bij Kikker TV vragen. Oké, dan zal ik dat doen. Oké. Hey, bedankt hè. Alsjeblieft. Hallo. Hallo. Ik ben Janiek en ik ben hier net komen wonen. En er is mij verteld dat ik hier misschien kon vragen of jullie misschien wat weten over uitgaansgelegenheden hier. Oké, ja, daar heb ik toevallig net een item over gelezen. Heb je misschien zin om mee te gaan filmen? Oké. En dan gaan we nu die meneer zoeken om te interviewen. Ja. Oké. Dan gaan we nu het interview beginnen. Waarom komt er geen discotheek als er dus wel geld voor beschikking is? Nou, we hadden vroeger natuurlijk discotheek Joy. Daar lieten we bussen naartoe rijden. Dat kostte ongeveer €15.000. De discotheek is helaas dicht. Dus we hebben gezegd, dat geld blijft wel beschikbaar voor jongeren. We hebben ook een enquête gehouden onder jongeren. Wat zouden jullie met dat geld willen doen? Dat is jaarlijks. Velen willen toch een discotheek terug. Dus die hebben gezegd, stel die €15.000 ter beschikking voor een startende ondernemer. Die een discotheek wil maken. Zelf gaan we natuurlijk geen discotheek oprichten. Dus als er iemand is die dat wil doen, dan kan die van ons €15.000 krijgen om zijn plan te maken. Daarnaast hebben we gezegd, we hebben geen aanvragen. Dus zolang er geen aanvraag is, zijn die €15.000 per jaar beschikbaar voor jongeren zelf om evenementen te organiseren.
Zou je graag willen dat er een discotheek zou zijn hier? Ja, natuurlijk. Ik bedoel, er is hier nu weinig te doen. We hebben natuurlijk de Joy gehad, maar die is nou weg. Het zou best wel mooi zijn als we inderdaad een nieuwe krijgen. En wat doen jullie nu dan zo in het weekend? Ja, ik zoek het meestal buiten Zeeland op, Tilburg of zo, Breda. Maar soms gaan we ook naar Knokken of de Goese Duintjes, maar die is niet altijd open. Dus. Hebben jullie een idee misschien? Wat de gemeente zou kunnen organiseren voor de jongeren? Nou, misschien om een bepaalde tijd een evenement of zo. Ergens op een bepaalde plaats. Misschien Ja, dat of wel, iets van een festival of zo. Ook wel grappig. Iedere maand of zo, of vaker zelfs. Ja. Het zou leuk zijn als er een evenement georganiseerd zou worden. Ja, dat zeker. Nou, zullen we het item dan maar online gaan zetten? Ja, dat is goed. Oké. En dan nu een interview met Omer Giliet, de oud-pastoor uit Brescisch. Kikker TV van de locatie Brescisch. We staan hier bij het beeld Horen Zien en Niet Zwijgen van Omer Giliet. Heeft hij gemaakt als protest tegen de watervervuiling in de Schelde. En straks gaan we naar de Sint-Barbara-kerk voor een interview. Omer, ik zie hier 1925 in Bielvliet geboren. Ja. Een boerenzoon. Kan je wat vertellen van hoe het leven toen was op de boerderij? Ja, we liepen op klompen, hè. En op klompen naar scholen. Dus het was een half uurtje lopen, iedere dag heen en weer. En als je tussen kwam, ja, dan ging je echt het land op, hè. Dan moest je gewoon uit? Ja, je moest gewoon uit. Maar als kind zat je al op het land, hè. Vlas trekken, boon trekken. En als je een jaar of 8, 9 was, dan ging we in paardrijden. Nu die kinderen die worden van de morgen tot de avond eigenlijk gevolgd, hè. Ja. Of ze gaan naar een of andere beweging van schaatsen of van, het is allemaal in een clubje zo, hè. Op het rijden zie je niet veel kinderen meer. Een jaar of 3, 4 en dan kon je overal door. Dus zo'n damme had, op een boerderij moest je met een dammetje moest je zo daar opkomen. Hè. En dan hadden ze een bus onder, ja, iets van zo groot. En dan wou je deur, hè. Ja. Dat kroop mijn deur. En ik weet nog wel, er zat een keer een naas, hè. Die zag ik zitten en die zat te slapen. Die zag je zo bewegen, hè. Die naas met zijn oren en zijn nek, zo lag hij daar te slapen. En de kroop erin, ik kwam er vlak bij jou, hè. Zo dicht als bij jou. En toen riep ik. En die naast die schrok snijden kapot. En die vloog met zijn nek zo tegen die bus van boven. Oké. En dan er vandoor. In december 67 in Brescisch gekomen. Ja. En dan kwam je van Woersburg. Ja. Maak je dan verschil tussen Brescianers en Woersburgenaars? Ja, daar scheelt wij een jumpelle. Een jumpelle? Dat scheelt wij een jumpelle. Ik kan me er daar wat bij voorstellen. Hier, dat was meer de mensen die zijn vrijer. Die zijn opener. Ja, die zitten ook bij dat water. En die ben niet vergisterd, want die zijn overal geweest. Die mensen meestal. En Oorsburg was meer een gesloten bevolking. Die pastoor, ja, dat was een brave vent, maar brave schijnhaven zeker. En daar zat te weinig fantasie allemaal, hè. En ik kon mijn fantasie niet kwijt. En ook, ja, ik had natuurlijk geen donder te vertellen, hè, want je was kapelaan. Dus ik wou eigenlijk meer op mijn eigen zin, hè. Dat ik zelf beslissingen kon nemen en zo. Het moest allemaal als een hogere, ja, van een hogere kant, hè. Dus op een gegeven moment dacht ik moet niet toch weg zitten geraken, nee, maar hoe, hè. Dus ik dacht, ik ga een keer op mijn blote voeten lopen. Dus ik liep op mijn blote voeten door in die pastorie. Die zegt, zie, dat is nu toch ook geen zegt, hè. Als er nu eens iemand komt, ik zeg, ja, wat dan nog? Dat zijn allemaal blote voeten. Maar het was mijn manier om eruit te geraken, hè. Die zei, als je morgen weer zo binnenkomt, dan kun je beter weggaan. Ik zei, dat is dan morgen, nee. Dus dan ben ik weggegaan naar een gezin, eigenlijk naar een Joods gezin. En die wilden nog een eindje weg, dan ben ik een week of 500 gedoken. En dan ik had nog een vriend, die was pastoor, rector in het ziekenhuis. Die belde me op, die zegt, Brescisch is vakant. Bel ik hier op naar de bisschop. Dus ik ben de bisschop Ernst op, die zegt, morgen kan je komen.
Die zei, je kunt direct komen. Dus zo ben ik hier terecht gekomen. Die gedaan had, ja. Dan was er s'avonds een pater Marist, die had ook opgebeld, ook om hier te komen. Dan wordt er een pater Marist hier gekomen. Dat was helemaal anders gelopen. Nee, je was hem voor. Ik was eerst. Ben je nog een keer mee wezen vissen bij Jan de Winde? Ja. De 45. Ja. Ik kan je er nog wat vertellen wat er toen gebeurde. Op de Hornot was dat. En dan hebben we een paar dingen zo meegemaakt. Dan 's nachts zat je in een net. Of in een wrak. Ja. Met een net. En het was zo mistig, je zag geen hand voor je ogen. En donker en vreed slecht weer. En die zat in een wrak. En die kwam niet meer voor, het was niet meer achter. Het was helemaal schuin het water, dat schipje. En ja, ik kon er wel goed met mijn handen bij. Dus daar kwam Jan, die kwam naar beneden. Die zei, maar ben je nu niet bang? Ik zei, ik ben niet bang. Ik zei, ik weet ook niet waarom, maar ik ben niet bang. Die zei, hoe kan dat nou? Ik zei, ja, ik heb er wijnwater van gemaakt. Van de zee. Toen had hij zo moeten lachen. En die geraakte ontspannen, want die zat echt vast he, van binnen ook. He. Ja. Want het is hartstikke gevaarlijk natuurlijk. Je kunt naar de kelder gaan. He. En die gaf een prop has. En die was er verdorie uit, zeg. Dan kwamen we in de morgen van achter de Westkapelle. En die was nog wat mistig en wat dimster, wat donker. Die zegt, Hunter verder ligt bresjes. Die zegt, zie je het liggen? Ik zei, ja. Die zei, daar gaan we naartoe. Die zegt, je pakt dat roer, dan gaan we dat bootje opkussen. Dus ik kan dat roeren en maar naar bresjes kijken in de verte. Ja, kun je het hierin voorstellen? Ja, ik weet precies of ik weet ook wat er gebeurd is. Vertel me ja, door een verlaten, dan kwam Jan, die kwam dan naar boven gelopen. Die zegt, stommer, ik zie hier dat schipje dan nu niet komen. Ja, dat was geen kleedje hoor. En die draaide daar roer vlug. Dat was een verschrikkelijk ongeluk geworden hoor. Dat was zo'n bootje van een paar 100 meter. Die zegt, zie, als je nu zondag in je kerkje komt, dan moet je aan die mensen zeggen, als je er naar het nemen wil gaan, dan moet je altijd eerst goed op zie je kijken. Ja, naar een doel. Van, dat moet je als vaste doen, maar ik kijk naar iedereen. Voor mij worden ze allemaal gelijk. En nog. Ja, en dat is toch ook zo? Dat is het eenvoudigste dat er is. Hey. Dat je nou een mooie verhaal vertelt. Als ze kunnen zeggen, hier bij de mens, dan is het toch goed? Ja. Hey. Daarnet hadden we het al over een ezel die een beetje luidruchtig kon zijn. Maar nu gaan we het even hebben over ezels waar je een beetje stil van wordt. Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we bij de Paviljoenweg in Oostburg bij Ezeltje Welgezind. Ze geven hier therapieën met ezels en wij gaan eens even een kijkje nemen hoe dat daar eigenlijk gaat. Kunt u misschien vertellen wat Ezeltje Welgezind precies is? Ja, Ezeltje Welgezind is een zorgboerderij voor mensen met een beperking of voor kinderen met een beperking. En we geven dagbesteding. Of het speciale is de ezeltherapie, ook asinotherapie heet dat. En wat houden die therapieën precies in? Dat is zo, wij imiteren het gedrag van de ezels. Hun krabben elkaar, hun verzorgen hun vacht. En we gaan op verschillende manieren liggen en knuffelen. Maken. Dat is Rocco en dat is zijn partner Eros. Hun twee lopen ook voor de koets. Dus eerst maak je kennis om hem te aaien, over de hele lichaam aaien. Dus de tweede stap is dat wij over de ezel gaan liggen. Zo. En dan krabben wij de buik. De volgende stap is dat wij op de lange manier gaan liggen. Dat wordt natuurlijk 1 op 1 is dat. En wij helpen natuurlijk. Het andere kind die zal dat niet alleen doen. Dan is het
volgende weer het zitten en liggen met je bovenlichaam. En je ziet, de ezels ontspannen ook, hè. Ze komen bij elkaar staan, de ogen gaan naar achter, de oogjes gaan dicht. Als je durft mag je ook naar achter liggen. Dan kom je een beetje naar voren. Zo. Dus dat is eigenlijk het hele programma van de therapie. Oké, en hoe lang duurt zo'n sessie dan ongeveer? Dat is heel moeilijk om te zeggen, omdat wij natuurlijk op het kind ons richten en elk kind reageert natuurlijk anders erop. Maar meestal zijn het zo 3 maanden waar je dan zeker een vooruitgang ziet. Wat een lieve dieren. Ik hoop dat jullie net zoveel geleerd hebben als wij. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. En nu komt de kikkerstelling van deze week. En die is, de Rabobank mag geen pinautomaten weghalen. Voor deze vraag zijn onze reporter naar Sluis gegaan om de mensen te vragen. We zijn vandaag in Sluis. De kikkerstelling van deze week heeft te maken met de Rabobank. De Rabobank wil pinautomaten laten verdwijnen. Wij van Kikker TV zijn het er niet mee eens dat de Rabobank zoveel pinautomaten weg wil halen. Wat vindt u daarvan? Ja, ik vind dat niet goed, hè. De mensen, ja, is het toch gemakkelijker als ze meer pinnen staan als maar een paar of zo, hè. Nou, ik ben het ook niet mee eens in ieder geval, want zeker in die kleine kinderen, of kleine kernen, leven ook mensen in ieder geval, en ook een heleboel oudere mensen en zo allemaal. Die kunnen niet zo eens op de fiets gaan springen om naar de grotere plaats toe gaan om te gaan pinnen. Dus ik vind als je de leefgemeenschap wil behouden in die kleine kernen, moet je gewoon de pinautomaat gewoon daar houden in ieder geval. Dus, Ik ben het er ook totaal niet mee eens. Vooral ook omdat nu alles digitaal is en veel meer kantoren gaan sluiten. En de mensen dus afhankelijk zijn van pinautomaten. Vind ik het een hele slechte zaak dat de pinautomaten weggaan. Want ook zoals je ziet in een plaatsje als Sluis, heel toeristisch. En er zijn maar in dit plaatsje ook maar heel weinig pinautomaten. En je hebt hele lange wachtrijen. Nou, dat vind ik eigenlijk niet kunnen in deze tijd. Ja, ik had het toevallig gehoord of gezien op regionale tv. Net vanochtend, ik zat er even over na te denken. Ik dacht, nou, voor de mensen die hier wonen, met name ouderen, vind ik het wel heel vervelend. Want die zijn een beetje afhankelijk van geld halen. Dat kan bijna niet meer. Voor mezelf, ik ben toerist, kom uit Utrecht, vind ik het niet erg. Want ik betaal of met mijn mobiel binnenkort, hè, dat wordt gereed gemaakt. Of ik heb een hele mooie pinkaart. Dus ik kan hier in de buurt overal, ik heb het net uitgeprobeerd, overal al met pin betalen. Dat is super makkelijk. Dus echt cashgeld heb ik dan niet nodig. Maar toen ik het bericht zag, dacht ik van, oh, de mensen die hier wonen en ouder zijn en een slechte been, daar vind ik het een ramp voor. Dan vind ik het een slechte zaak eigenlijk. Omdat waarschijnlijk de Rabo zegt van, nou ja, dan moeten andere mensen dat maar doen. Of je omgeving, of je buurman en zo. En dan word je erg afhankelijk. Dus voor hen vind ik het een slechte zaak. De mensen denken dat de oudere generatie er het meest last van zal hebben als de pinautomaten verdwijnen. Ook vinden ze dat in toeristenplaatsen de pinautomaten moeten blijven. Dit was de kikkerstelling van deze week. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Misschien is het wel een goed idee om binnenkort een privévliegtuigje te kopen. Waarom? Nou, de boten die varen dus minder. Hallo, welkom bij Kikker TV. De veerboot Vlissingen-Breskens hoeft per jaar minder vaarten te maken. Dat betekent minder bezoek aan Zeeuws-Vlaanderen, minder toerisme, minder geld. We gaan vandaag op de boot kijken wat zij ervan vinden.
De boot hoeft per jaar minder vaart te maken. Weet u ongeveer of precies om welk aantal dit gaat? Nu doet hij er 16.000 op een jaar. En het minimale is 11.000 heb ik meegekregen van de week, van de provincie. Dus dat is 5.000 vaarten minder op een jaar. En wat denkt u dat het zal betekenen voor Zeeuws-Vlaanderen? Ik denk dat het een hele slechte zaak is voor Zeeuws-Vlaanderen. Want ik bedoel, met de veerboten zijn natuurlijk al weggegaan, die grote. Dus dit is er in de plaats gekomen. En het openbaar vervoer wordt steeds minder. En hoe minder afvaarten, hoe minder dat de mensen naar de andere kant kunnen komen. Minder toerisme, minder inkomsten voor Zeeuws-Vlaanderen? Sowieso minder toeristen. En ook minder inkomen, dat hoort erbij, ja. Oké, en wat vindt u er precies van dat u minder vaart hoeft te draaien? Ik vind het een hele slechte zaak. Oké, de centjes zijn duur op het ogenblik. Maar zolang als die tunnel niet vrij is, vind ik het een heel gemis dat er hier minder vaarten komen. Het is een hele tekortkoming, ook voor Zeeuws-Vlaanderen, dat de mensen nog steeds minder naar de vaste wal kunnen. Onhandig voor school. Ik vind nu al dat de tijden te weinig zijn, doordat de tussenboot eruit gaat in de winter. En mijn schooltijden zijn vaak over het hele uur uit, dus we moeten vaak een uur wachten omdat de tussenboot eruit gaat. En als dat nog vaker zo gaat zijn, dan gaat dat voor ons zeker niet in het voordeel werken. Ik denk dat het ook veel nadelen heeft voor Zeeuws-Vlaanderen. Ja, ik weet niet of er veel toeristen meegaan. Volgens mij gaan er niet echt heel veel toeristen met de boot hier naartoe. Maar in de zomer misschien wel, maar ik heb niet echt idee of dat consequenties heeft voor Zeeland. Het personeel op de boot is het totaal niet mee eens dat de boot minder gaat varen. De toeristen en de passagiers ook niet. Bedankt voor het kijken. Op het moment zijn in Sochi, Rusland, de Olympische Winterspelen bezig. En onze reporter hebben mensen gevraagd of zij kijken of niet. Kijk jij? Ik? Nee. Kijk jij? Ja, maar geen schaatsen. Snap ik. Hoi, ik ben Shakira van Kikker TV. Wij van Kikker TV zijn nieuwsgierig of er tv wordt gekeken tijdens de Olympische Winterspelen. Kijken jullie mee? Houdt u van sport? Ja, vind ik leuk. Ik vind het leuk om te doen en ik vind het leuk om naar te kijken. Hoor. En kijkt u veel naar sport? Ja, soms op televisie als ik tijd heb. Kijk ik wel eens, ja, vind ik leuk. En doe je zelf ook aan sport? Ja, ik doe paardrijden, wandelen en fitness af en toe. En de Olympische Winterspelen zijn nu begonnen. Ga je daar kijken? Ja, ik ga kijken. Als ik tijd heb, ga ik kijken. Vind ik leuk. En de opening was geweest. Vond je hem mooi? Vond ik heel mooi. Heel van alles door elkaar en ik vond het heel gevarieerd. Ik vond het heel erg mooi. En welke sport wil je absoluut niet missen? Schaatsen. Schaatsen. Vind ik heel leuk. En langlaufen en snowboarden. En denk je dat de medailles naar Nederland gaan halen? Tuurlijk. Dat moet toch? En hoeveel denk je er? Ik weet niet hoeveel, maar zoveel mogelijk. Houdt u van sport? Ja, ik hou inderdaad van sport. En kijkt u veel sport op tv? Elke zondag en het voetbal is door de week. En nu met alle spelen, de Olympische Spelen en straks natuurlijk al voetbal. En doet u zelf aan sport? Nee, dat is de laatste tijd niet minder geworden. Een beetje fietsen, maar dat is het ook het dingste. En nu zijn de Olympische Winterspelen begonnen. Gaat u dat volgen? Ja, dat volg ik inderdaad. Heb je de opening gezien? Nee, maar dat was vrijdagavond en dan kijk ik nooit de televisie. En welke sport wilt u niet missen op tv? Het schaatsen natuurlijk, want dat moet de medailles al. En denk je dat we er gaan halen? Dat is wel zeker, hè. Hoeveel, dat is nog niet bekend, maar ik hoop toch tussen de 5 en de 10. Houd je van sport? Ja, heel erg. Kijk je er ook veel naar? Ja, altijd. Naar de Tour de France en naar de Olympische Spelen. En
hou heel veel van sport. En doe je zelf ook aan sport? Ja, de trap op en neer lopen. En nu zijn er Olympische Spelen begonnen. Gaat u dat volgen? Ja, iedere dag. En heb je de opening gezien? Ook? En wat vond je ervan? Ja, een beetje spectaculair. Je had dat vuurwerk. En, ik vond het ook wel mooi gedaan bij dat meisje dat zo door de lucht ging. En dat was wel mooi. En welke sport wil je niet missen op tv? Ik wil zeker geen schaatsen missen. En waarom niet? Ja, dat is mijn favoriete sport. En denk je dat Nederland medailles naar Nederland Ja. gaan halen? Ja, die gaan medailles meenemen. En hoeveel? Oh, toch wel 5 of zo. Zo, het zit er weer op. Maar voordat we afsluiten wil ik nog even iets mededelen. Deze dame hier is hier sinds augustus en ze komt uit Duitsland. Dus even een applausje omdat ze zo goed Nederlands spreekt. Alsjeblieft. Ja, dat was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.